Ik ga even kort een paar huishoudelijke mededelingen doen. Voor zowel de deelnemers in de zaal als de publieke tribune. Probeer alsjeblieft uw telefoon op stil of uit te zetten. Vergeet het vooral niet. Voor de mensen in de zaal naar buiten gaat voor het gebruik van een sanitair stop of andere reden. Probeer te beperken tijdens de resoluties, zodat je de deelnemers niet stoort. En dit liefst tussen twee resoluties of tijdens een pauze te doen. Er resteert mij denk ik alleen nog maar te zeggen heel veel succes vandaag. Het is de laatste dag, probeer het best een beetje naar voren te zetten. Voor veel van jullie zal het een zware week zijn geweest. Dus tijdens de pauze straks nog zeker drink een koffietje. En we gaan er meteen invliegen en dan geef ik het woord graag aan de voorzitter voor de eerste resolutie, Robert. Ja, dus we gaan de resolutie van de Commissie Buitenlandse Zaken, dus de Commissie Mensenrechten, behandelen. Er zijn geen textuele wijzigingen, dus dan zal ik iemand naar voren willen roepen uit de commissie die de operatieve clausules zullen voorlezen. Acht noodzakelijk een duidelijke definitie betreffende het begrip persvrijheid op te stellen aan de hand van de vereiste factoren. Zie Appendix A. Beveelt aan om Europese richtlijnen op te stellen om groot particulier mediabezit te reguleren. Stelt voor om Europese richtlijnen in te voeren omtrent nationale mediawetten. Acht noodzakelijk dat er richtlijnen worden opgesteld die lidstaten wijzen op het feit dat de overheid subsidie mag geven aan media, maar hierbij geen invloed mag uitoefenen op de inhoud. Beklemtoont de noodzaak om juridische en persoonlijke bescherming te bieden aan onderdrukte journalisten. Eist de oprichting van een onafhankelijke rechterlijke raad, waarin elke lidstaat is vertegenwoordigd, die aanbeveelt of en welke sanctie getroffen dient te worden, indien er duidelijk is vastgesteld dat er een probleem is omtrent persvrijheid. Stelt voor om onderzoekscommissies samen te stellen die de schending van persvrijheid controleren, erkennen en onderzoeken. Verzoekt om de hierbovenstaande operatieve clausules uit te laten voeren door het orgaan PRFR dat hiervoor opgericht wordt. Zie Appendix B. Verzoekt de voorzitter deze resolutie te doen toekomen aan de Raad, de Commissie en de nationale parlementen van de lidstaten. Zou ik dan, er is geen informatieve vraag ingediend, er zijn ook geen amendementen, dus ik zou graag iemand naar voren willen roepen uit de commissie voor de voorspeech. De heer van Finland. Geacht presidium, mede-parlementariërs en overige aanwezigen. Wat is het belangrijkste recht van de mens? Hoe zou een maatschappij eruit zien als er geen vrijheid van meningsuiting zou zijn? Hoe zou u zich voelen? Ik zou graag handen zien van degenen die het belangrijk vinden dat hun mening erkend en geaccepteerd wordt. Dit dacht ik al. En het antwoord is natuurlijk logisch. Wij leven in een democratische instelling. Wij zijn het gewend om onze mening te laten horen. Maar tegenwoordig gaat er iets fout binnen de journalistiek. Journalisten worden soms zelfs bedreigd of erger. De overheid heeft moeite met tegenwerkingen. Voor onze commissie Mensenrechten is persvrijheid een van de belangrijkste rechten als het gaat om vrijheid van meningsuiting. Er is ook in overweging gebracht dat er verschillende meningen en visies zijn over persvrijheid. En natuurlijk hebben we hier nog niet alleen probleemgericht gewerkt, maar vooral oplosgericht. Wij willen jullie dus op het hart drukken dat er oplossingen nodig zijn. Wij willen jullie laten zien dat er oplossingen zijn. Oplossingen die onze lidstaten de waarde van persvrijheid opnieuw laten uitdragen. De waarden die zo enorm belangrijk zijn, want zonder persvrijheid wordt onze stem, die ons fundamentele recht vertegenwoordigt, niet gehoord. Wij hebben 2 dagen lang gedebatteerd over oplossingen die er zijn, maar die nu nog uitgevoerd moeten worden. En daarvoor hebben wij jullie steun nodig. Op 3 mei is de dag van de persvrijheid.
Willen wij deze dag kunnen vieren, dan moeten wij wel de persvrijheid volledig bereikt kunnen hebben. Oké, dan verklaar ik het debat voor geopend. Graag het eerste punt vanuit de zaal. Gedelegeerde van Finland. Mevrouw de voorzitter, wanneer de overheid subsidie zal geven aan een media, kan deze alsnog toch invloed uitoefenen, omdat wanneer ze de subsidie niet meer volstrekken, dan kan het betekenen omdat ze de inhoud van de media niet goedkeuren en dus zullen ze daardoor wel invloed uitoefenen. Een reactie vanuit de commissie. Gedelegeerde van Duitsland. Mevrouw de voorzitter, wij hebben unaniem besloten dat wanneer dit gebeurt, dat wij als Europees Parlement door middel van ons orgaan deze subsidies zouden overnemen, zodat nog steeds de omroepen nog steeds kunnen uitzenden wat zij nodig vinden. Is uw vraag hiermee beantwoord? Ja, mevrouw de voorzitter. Oké, een nieuw punt vanuit de zaal dan. Delegeren van Tsjechië. Mevrouw de voorzitter, ik zie bij IC nummer C, zie ik dat we het hebben over factoren zowel binnen als buiten de Europese Unie. En als we dan kijken naar de OC's, zie ik puur dat ze kijken naar de factoren binnen de Europese Unie. Breek me af, wat willen ze doen om toch rekening te houden met de factoren buiten de Europese Unie? Rechtscommissie. Delegeren van Slowakije. Mevrouw de voorzitter, ik wil hier graag antwoord op geven. Wat het geval is dat het inderdaad lijkt alsof we alleen maar dingen van binnen de EU aanpakken, maar het gaat zeker ook over buiten de EU. Op het moment dat vanuit het zogenaamde orgaan PRFR geluiden komen dat in een bepaald land een buitenlandse mogendheid zich bemoeit met de media, dan zullen we hier dit ook kunnen aanpakken door deze lidstaten aan te spreken. Of het nou een EU-lidstaat is die in een andere EU-lidstaat zich bemoeit met de media of buiten de EU-grenzen. Voor ons is dat allebei hetzelfde en het wordt allebei even streng aangepakt. Is er overigens een speech tegen de resolutie? Tegen van Hongarije. Geacht presidium, medeparlementariërs en overige aanwezigen. Richtlijnen, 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 richtlijnen. Al jullie richtlijnen zijn volledig controleerbaar en kunnen worden bestraft, zoals te zien is in OC 6 en 7. Daarom zijn deze zogenaamde richtlijnen wetten in een mooi jasje. In het orgaan PRFR zijn alle lidstaten vertegenwoordigd. Dit orgaan kan dus niet onafhankelijk zijn. Dit wordt wel in de resolutie beweerd. Op het moment dat jij onafhankelijk bent en boven de partijen moet staan, kan het niet zo zijn dat de partijen in je beslissingsraad zitten. Verder wil ik het over het volgende hebben. Ik verzoek iedereen mee te kijken naar appendix A. Hier wordt de definitie van persvrijheid gegeven. Ik vind de vrijheid van meningsuiting niet hetzelfde als de vrijheid van lasteren, liegen over feiten en halve waarheden verkondigen. Dit soort praktijken zouden door een overheid tegengehouden moeten kunnen worden en daarom moet er enige sprake zijn van censuur. Als voorbeeld geef ik hiervoor de anti-nepnieuwswetten in Frankrijk, die met deze definitie van persvrijheid illegaal zouden zijn. Wat ik ook nog graag zou willen aankaarten, heeft betrekking op OC5. Hier wordt voorgesteld om journalisten die al onderdrukt worden bescherming te bieden. Ik zie dit als een omzeiling van het daadwerkelijke probleem. Journalisten zouden nooit onderdrukt mogen worden en daarom moet je de oorzaak aanpakken en niet het gevolg. Je kunt het beter voorkomen dan genezen en dat zie ik niet gebeuren in de resolutie. Er is geen OC hiervoor. Er zijn nu eenmaal grote ethische verschillen tussen lidstaten. En met de door deze commissie opgestelde richtlijnen zal onvrede ontstaan binnen lidstaten onder de bevolking.
Verstoor daarom niet de harmonie in onze Unie. Behoud de soevereiniteit. Bescherm de persvrijheid en verwerp de resolutie. Oké, dan kunnen we verder gaan met het debat. Sorry hiervoor. Een nieuw punt van het zaal. Heer van Spanje. Mevrouw de voorzitter, ik zou graag toelichting willen bij geen censuur, want er is een zekere mate van censuur nodig. Want tegen de terroristische groeperingen is censuur. Kunt u mij verder uitleggen waarom dat niet zo is? Een reactie van de commissie, gereageerd van Italië. Mevrouw de voorzitter, ja, dat zou ik graag uit willen leggen. We willen graag voorkomen dat overheden ervoor gaan zorgen dat de inhoud van omroepen gewijzigd wordt. Dit is een vorm van censuur. En we willen het graag voorkomen omdat er in veel landen het probleem is dat de overheid een groot deel van de media in zijn bezit heeft en hierover reclame maakt. En dit is niet de bedoeling. Is het punt nu verduidelijkt, sorry? Mevrouw de voorzitter, deels. Alleen wil ik weten wat ze dan verder doen met, hier staat geen censuur. Is het dan niet beter om maar een beperkte censuur in te richten? Reactie van de commissie, gereageerd van Kroatië. Ja, mevrouw de voorzitter, daar hebben we ook een discussie over gehad. Maar wij denken gewoon dat de grenzen bepalen heel moeilijk is als je over censuur spreekt. Want het is oftewel wel censuur uitoefenen volgens ons, oftewel helemaal geen censuur. Want die grens bepalen is gewoon onmogelijk. Bijval vanuit de commissie, gereageerd van Slowakije. Mevrouw de voorzitter, daarentegen wil ik ook nog even toelichten dat censuur en dat geen censuur hebben niet direct betekent dat mensen wetten mogen overtreden. Vanuit de EU zelf en in alle lidstaten bestaan er gewoon wetten over. En wetten overtreden, dat is geen, als mensen wetten overtreden en je dan zegt, dit is niet goed, dit hoor je niet te doen, dan is het geen censuur, dan is het nou eenmaal wetten overtreden. Vanuit de EU zijn er wetten over de vrijheid van meningsuiting. En daarin wordt ook verteld, als u het graag wilt weten, wordt ook verteld dat er geen haatdragende teksten mogen worden gepubliceerd en dat dat niet geldt om de vrijheid van meningsuiting. Dus ik snap niet wat de delegeerde van in Spanje bedoelt met er moet censuur zijn. Er moet geen censuur zijn. Er moeten ook geen wetten worden overtreden, maar dat is iets heel anders dan geen censuur. Nu is het verduidelijkt, neem ik aan. Ja, mevrouw de voorzitter, het is verduidelijkt. Graag zou ik dan een nieuw punt hebben van het zaal. Delegeren van Zweden. Mevrouw de voorzitter, bij OC5 spreken ze over bescherming te bieden aan onderdrukte journalisten, maar waar jullie de grens trekken van wanneer de journalisten juist onderdrukt zijn? Een reactie vanuit de commissie, reageerde van Frankrijk. Mevrouw de voorzitter, deze grens zal stuk voor stuk bekeken worden bij elk geval. Deze grens kan heel erg verschillen tussen dat er gewoon een bedreiging komt qua fysieke bedreiging komt of een mentale bedreiging of bijvoorbeeld een rechtszaak komt. Hier zullen we kijken of dat deze verwijten accuraat zijn of op goede gronden zijn gedaan. En vanuit daaruit kunnen we kijken of ze echt onze hulp nodig hebben of ze zelf echt in fout zijn. Oké, is daarmee verduidelijkt? Ja, mevrouw de voorzitter. Oké, over naar een nieuw punt. Delegeren van Duitsland. Mevrouw de voorzitter, jullie hoofdpunt is eigenlijk persvrijheid verkrijgen, maar niet alle lidstaten willen persvrijheid. En hoe zijn jullie van plan om deze punt te overtuigen? Reactie uit de commissie, reageren van Tsjechië. Mevrouw de voorzitter, we willen richtlijnen opstellen over persvrijheid. En als we niet aan deze richtlijnen voldoen, dan gaan we met deze EU-lidstaten overleggen. En ze laten inzien dat persvrijheid voor het hele land voordelig is en ook voor de bevolking. En
En als dat niet werkt, dan kunnen we altijd nog de richtlijnen in wetten veranderen, zodat ook sancties kunnen worden opgelegd. Bijval van de commissie, de heer van Duitsland. Mevrouw de voorzitter, ik zou graag nog daarbij willen toelichten dat wij bewust voor richtlijnen hebben gekozen en niet voor wetten, omdat wij inderdaad vinden dat de soevereiniteit van landen niet moet worden aangetast. Daarbij wil ik ook verduidelijken dat wij willen dat, we zullen natuurlijk graag zien dat iedereen deze richtlijnen wil aannemen, maar wetten hebben wij niet ingesteld omdat je daar een tijdslimiet moet vaststellen aan een wet. En het is natuurlijk voor Oosterse landen die veel moeite hebben met persvrijheid of andere landen, dan bijvoorbeeld Westerse landen, waar natuurlijk ook nog steeds geen volledige persvrijheid is. En daarom willen wij geen tijdslimieten aan toevoegen, omdat het dan gewoon niet mogelijk is om dat eerlijk te houden. En we willen eerst het vertrouwen opstellen, laten zien van iedereen moet vanuit zijn eigen land kijken van hoe willen wij dit doen. En we willen daar als commissie, als raad, willen we daar hulp bij indienen. En niet zozeer ik wil wel verduidelijken dat het niet verplicht is natuurlijk, maar we willen wel, omdat het gewoon, de persvrijheid is gewoon belangrijk. En als wij als Europese Unie één eenheid willen zijn, als wij een goede Unie samen willen zijn, dan zal er toch eenheid moeten komen. Dan zal iedereen wat moeten opgeven. En nog een reactie vanuit de zaal. Delegeren van Hongarije. Mevrouw de voorzitter, de gedelegeerde van Duitsland die zegt dat ze het niet verplicht stellen, maar dat ze het wel willen en dat we iets moeten opgeven. Dus eigenlijk tasten ze daarmee de soevereiniteit aan, omdat we iets moeten opgeven terwijl het niet verplicht zou zijn. Is er bijval van de zaal? Delegeren van Tsjechië. Ik wil eraan graag toevoegen dat ze hier stellen dat ze het graag zouden hebben, maar dat ze het niet verplicht stellen, maar dat ze het wel gaan controleren. Reactie vanuit de commissie, delegeren van Italië. Mevrouw de voorzitter, ja, we willen het niet verplichten aan landen omdat het dan vaak heel veel druk erop komt te liggen. En we willen juist dat landen rustig de tijd hebben om kijken hoe dit in hun eigen land het beste verbeterd kan worden. En we willen er dus voor zorgen dat we willen het controleren, zodat als landen er moeite mee hebben om zich te proberen aan deze richtlijnen te houden, maar dit wel willen, wij met deze landen kunnen gaan praten, zodat wij kunnen helpen oplossingen te bieden om wel de persvrijheid te verbeteren. Reactie vanuit de zaal. Delegeren van Frankrijk. Mevrouw de voorzitter, we gaan er geen druk op leggen, maar we hopen dat landen dan toch inzien dat het beter is voor zichzelf. Hoe wil de commissie dan ervoor zorgen dat landen als Hongarije, die nu eenmaal mediawetten hebben ingevoerd tegen persvrijheid, toch meegaan in jullie gedachten? Ik zie vanuit de commissie, gedelegeerde van Slowakije. Mevrouw de voorzitter, ik wil hier even op reageren. Ik wil als eerste duidelijk maken dat we het via dialoog doen. Want dialoog is belangrijker dan beroepswoorden, dan krijsen de hele tijd. Daarnaast wil ik ook nog even toevoegen dat we juist doordat wij op deze raad hebben, kunnen wij ervoor zorgen dat de desbetreffende landen zich kunnen verdedigen. Want verdedigen, dat hoort in een democratie, in een Europa die verenigd is, hoort er verweerd te kunnen zijn. Je bent pas schuldig als het bewezen is. En inderdaad, we verplichten het op dit moment niet, omdat we niet van verplichten houden. Dingen verplichten zorgt alleen maar voor dat mensen boos worden. Wij zijn meer van mogen dan van moeten. En wij geloven erin dat alle EU-lidstaten die hier vandaag aanwezig zijn, allemaal erover eens zijn dat deze persvrijheid verbeterd moet worden. Een laatste reactie over vanuit de zaal. Delegeren van Finland. Mevrouw de voorzitter, ik hoor hier dit over de landen mogen aanpassen, maar ik ben er niet van overtuigd dat bijvoorbeeld landen als Hongarije zich daar ook zullen aanpassen, want ze hebben net die nieuwe regel ingevoerd, wat ik hoorde van de delegant van Frankrijk. Bent u er serieus van overtuigd dat u door middel van dialoog alleen maar kan overtuigen dat Hongarije zich zou aanpassen? En denkt u niet dat
zonder bepaalde tijdslimieten, totdat het verplicht wordt, dat er nooit iets zal komen. Reactie vanuit de commissie, gedelegeerde van Kroonse. Ja, mevrouw de voorzitter. Zoals ik al eerder heb vermeld, kunnen wij ook nog later de richtlijnen veranderen in wetten. Dus als landen echt niet willen meewerken, wat dat ik raar zou vinden, want ik vind als je je aansluit bij de EU, dat je ook de normen en de waarden van de EU moet respecteren. En zoals dat jullie zeggen, klopt dat. Hongarije heeft inderdaad wetten ingevoerd die daar niet bij aansluiten. Maar daarom denken wij dat richtlijnen voldoende zijn en dat we later nog kunnen overgaan naar strengere wetten. Oké, dan zou ik voor een nieuw punt willen vragen vanuit de zaal. Delegeerde van Denemarken. Mevrouw de voorzitter, ik ben de afkomstig van de dagen van vandaag waar fake news heel erg hard aanwezig is en het een grote bedreiging begint te vormen voor hele lidstaten en andere landen. Hoe jullie zonder, met alleen maar persvrijheid en zonder censuur dat willen tegengaan, want dat degelijk door slechte communicatie en foute informatie problemen kan worden voor lidstaten en andere landen. Dus ik vraag jullie vragen of jullie daar aan gedacht dat even te worden. Reactie uit de commissie, delegeerde van Duitsland. Mevrouw de voorzitter, wij hebben zeker het fake news fenomeen besproken in onze commissie. Ten eerste vinden wij dat het niet volledig bij ons commissievraagstuk past, maar ik snap zeker waarom de vraag komt. Daarbij wil ik verduidelijken dat fake news niet alleen van binnen de Europese Unie komt, maar ook door bijvoorbeeld bedrijven zoals Facebook, die internationaal zijn en gevestigd zijn buiten de EU, vaak komt. Dus wij kunnen hier als Europese Unie vrij weinig of niet echt ons mee bemoeien, omdat je dan heel snel een internationaal conflict zou uitlokken. Is uw vraag hiermee beantwoord? Sowieso zou intern ook al iets door de wetgeving op kunnen zetten van censuur of beperking van persvrijheid. Zodat, want het is niet alleen, zoals u juist zelf heeft gezegd, het is niet alleen internationaal, zo binnen de EU zou het juist wat u af waarom er dan nagehouden gaat worden. Reactie uit de commissie, delegeerde van Slowakije. Mevrouw de voorzitter, ik zou graag nog even het standpunt van mijn collega van de gedelegeerde van Duitsland even willen herhalen. Punt 1, het past dus niet echt goed bij ons commissievraagstuk, dus wij zijn er niet verder op ingegaan. En we denken dat daarnaast fake news zeer zeker een probleem is, maar dat het zo breed is. Hier zitten zoveel aspecten in, over de hele wereld, over social media, politici en buitenlandse mogendheden, met name buiten de EU-lidstaten. Ik denk niet dat dit op een of andere manier de journalistieke vrijheden, alhoewel het een beetje aantast, is dit niet een heel groot probleem. Dit is meer over verkeerde informatie geven. Dit is niet zozeer over de onderdrukking van journalisten. Is de vraag nu beantwoord? Oké, dan zou ik weer om een nieuw punt willen vragen. Delegeerde van Kroatië. Mevrouw de voorzitter, ik wil het over OC8 hebben, waarin het nieuwe orgaan PRFR vermeld wordt. Ik zou graag de commissie willen vragen waarom een nieuw orgaan als de Raad van Europa er al is, dat gaat over mensenrechten schending, en ten tweede het Europees Gerechtshof ook bevoegd is voor deze materie. Reactie vanuit de commissie, gedelegeerde van Frankrijk. Mevrouw de voorzitter, ik zou u graag verduidelijking over willen geven, aangezien het Europees Hof hier niet gespecialiseerd in is. We willen een gespecialiseerd orgaan hebben die zich bezighoudt met de persvrijheid. Dit is belangrijk omdat een hof die zich bezighoudt met alle schendingen van alle vrijheden, alle rechten of alle wetten, vaak, alhoewel het deze onafhankelijk zou moeten zijn, bevooroordeeld kan zijn. Omdat landen misschien eerdere schendingen hebben ondergaan en de eerste schending met de persvrijheid zich bevindt, of een klein probleem zich bevindt. En hiervoor willen wij onafhankelijk gewoon hun kunnen helpen met de persvrijheid behouden en verbeteren. Is de vraag hierin beantwoord? Mevrouw de voorzitter, ja. Oké, nog een nieuw punt. Delegeerde van helemaal rechts aan de kant nu Oostenrijk. Ja, ik wil graag
terugkomen op de tegenspeech, namelijk waarom jullie nadat de schaap in de put gevallen is, de put pas dicht met ze, namelijk dat OC5 nadat de journalist al bedreigd wordt, dat jullie dan pas gaan ingrijpen en niet de oorzaak aanpakken. Reactie van de commissie, de heer van Duitsland. Mevrouw de voorzitter, om daar een toelichting aan te geven, we willen dit ook juist voorkomen. Het orgaan PRFR heeft namelijk twee kanten. Een rechtelijk orgaan dat beslissingen neemt, besluiten neemt, en een gedeelte dat zich bezighoudt met onderzoeksteams die zich ook bijvoorbeeld op de veiligheid van journalisten gaan inlezen en gaan kijken wat kwesties zijn en waar de kwesties voorkomen. En door onder andere de communicatie tussen de lidstaten van de EU te verbeteren en elkaar beter te begrijpen, willen wij ook de problemen voorkomen. Maar dit verduidelijkt gewoon het probleem dat wanneer er al problemen zijn, wanneer een journalist al bedreigd wordt, dat hij ook op dit orgaan kan afstappen, mocht dat nodig zijn. Oké, is de vraag beantwoord? Mevrouw de voorzitter, ja. Oké, nog een nieuw punt uit de zaal. Delegeren van Tsjechië. Mevrouw de voorzitter, ik wil graag terugkomen op punt 4, OC4. Want ik geloof dat iedereen het hier wel mee eens is dat het een heel mooi punt is, dat het een heel mooi geluid is. Zeker dat de overheid geen invloed zou mogen hebben op de media. Maar dan vraag ik me af, dit is een heel moeilijk te bereiken punt. Hoe willen jullie dat gaan bereiken? Reactie van de commissie, delegeren van Duitsland. Mevrouw de voorzitter, wij willen hier ook met behulp bijvoorbeeld van het orgaan PRFR hulp opstellen voor de landen die bijvoorbeeld moeite hebben met deze richtlijnen te behalen, maar dit wel willen. En dan spreek ik bijvoorbeeld over overheden die tegen een land ingaan. Dan willen wij de bevolking natuurlijk behelpen. En ook als het moeilijk is, want het is natuurlijk ook zo dat in landen zoals Duitsland en Scandinavische landen ook nog niet volledige persvrijheid of niet volledige persvrijheid, maar ook niet volledig afhankelijk zijn of onafhankelijk zijn van de overheid. En we willen ook duidelijk daarmee maken dat iedereen een probleem heeft en dat iedereen elkaar kan helpen. Is hier een reactie op vanuit de zaal? Nee, is de vraag beantwoord? Nee, mevrouw de voorzitter, dat was geen antwoord op mijn vraag. Nog een reactie van de commissie. Delegeren van Tsjechië. Mevrouw de voorzitter, ik wil even duidelijk stellen dat we met het orgaan PRFR ook een communicatiedeel hebben en waar ook de onderzoeksteams onder vallen. Deze onderzoeksteams zullen ook dus onderzoeken hoe het met de persvrijheid binnen de EU-lidstaten zit. Zullen dus ook kijken naar hoe de overheid zich bemoeit met de media. En als er een probleem wordt vastgesteld, gaan we net zoals we net al hebben besproken, eerst met ze overleggen, kijken hoe we het beter kunnen maken, laten inzien dat dat het beter voor de bevolking is en hierdoor oplossingen maken. Is de vraag nu beantwoord? Ja, mevrouw de voorzitter. Oké, nog een nieuw punt. Delegeerde van Italië. Mevrouw de voorzitter, in OC2 beveelt de commissie aan om groot particulier mediabezit te reguleren. In Italië is het zo dat ruim 90% van het mediabezit in bezit is van één persoon. Hoe ziet de commissie het voor zich om dit groot particulier mediabezit te reguleren en waarom zou dat effectief zijn voor ons? Reactie van de commissie tegen Frankrijk. Mevrouw de voorzitter, ik zou graag willen benoemen dat vanaf het moment dat er één groot particulier mediabezit is, bijvoorbeeld in Frankrijk, dat één persoon in bezit is van 90% van alle media, dat hier veel makkelijker censuur op kan leggen, aangezien een particulier niet meteen een staatslid hoeft te zijn en we dit niet meteen kunnen reguleren.
reguleren, is het veel moeilijker voor ons als Europese Unie om ons daarop te richten. Daarom willen we limiteren hoeveel dat één particulier qua media mag bezitten. En kunnen we hiermee ook beïnvloeden hoeveel censuur er kan gepleegd worden, hoeveel dat deze media beïnvloed kan worden. En dat dit veel neutraler kan plaatsvinden en dat deze door andere mensen gefinancierd kunnen worden. Reactie uit de zaal. De heer van Tsjechië. Mevrouw de voorzitter, ik vind het tijd dat de commissie even wat concreter wordt. Want ik vind het mooi dat ze komen met limieten, maar ja, een limiet van 50% is ook een limiet. Dus ik vraag me af aan wat voor limieten denken ze dan? 20%, 10%, 50%, zoiets. Reactie vanuit de commissie, de heer van Italië. Mevrouw de voorzitter, we willen dan deze limieten zullen laten vaststellen. We willen eerst goed gaan kijken hoe groot dit probleem is in verschillende landen en welke limieten we dan het beste kunnen stellen en of we misschien per land een verschillend limiet kunnen stellen zodat het niet drastisch is. Bijval vanuit de commissie, de heer van Zorkijn. Mevrouw de voorzitter, wij als commissie geloven er heilig in dat in een sterke democratische staat waar een goede vrijheid van meningsuiting is, het niet de bedoeling is dat zo'n groot gedeelte van de media in handen is van één persoon of een organisatie. Dit kan zorgen voor een eenzijdig beeld van zaken en wij geloven daar dus niet in. Hoe wij dit willen reguleren zou ik graag willen beantwoorden. Dit willen wij onderhouden, zoals onze gedelegeerde van Italië toen het zei, dat we inderdaad per land moeten aanpassen. Want natuurlijk, we kunnen niet, zoals in Italië, van de een op de andere dag opeens zeggen, ja, meneer Berlusconi, waar het natuurlijk nu over gaat. We gaan nu alles stopzetten. Je moet in één keer alle tv-kanalen moeten op zwart. Dat zien we dus niet zitten. Maar we moeten inderdaad wel in een langere tijdsperiode toch dat groot particulier mediabezit afnemen. Nog een laatste reactie vanuit de commissie, vanuit de zaal, sorry. De heer van Oostenrijk. Mevrouw de voorzitter, heel veel groot particulier mediabezit is ook buiten Europees, bijvoorbeeld Facebook. En hoe zijn jullie van plan dit te reguleren, aangezien dit buiten de Europese jurisdictie valt? Reactie vanuit de commissie. De heer van Duitsland. Mevrouw de voorzitter, ik zou graag willen toelichten dat wij, als wij het spreken over de persvrijheid van de media, dat wij ons niet hebben bezig gehouden met sociale media. Omdat inderdaad dit heel lastig is te beïnvloeden vanuit de EU en we zeker in overleg moeten komen daarmee met de landen, de machten buiten de EU. We willen dan ook duidelijk aantonen dat het hier gaat over bezit over televisiezenders, kranten en bijvoorbeeld radiozenders en niet zozeer de sociale media. Oké, dan zou ik nog een nieuw punt willen vragen. Delegeren van Spanje. Mevrouw de voorzitter, ik zou verdere toelichting willen hebben op het feit dat een onafhankelijke raad waarin elke lidstaat vertegenwoordigd is. Waarom moeten de lidstaten erin vertegenwoordigd zijn? Want zo krijg je dat de belangenverstrengeling veel sneller plaatsvindt. Reactie vanuit de commissie, de heer van Italië. Mevrouw de voorzitter, wij willen dat doen omdat als alle landen in deze raad zitten en we dan zorgen dat ieder land even sterk vertegenwoordigd is in de raad, zodat landen als er tegen hun, als zij de persvrijheid geschonden hebben, dat zij zichzelf ook kunnen verdedigen in deze raad, want dat is gewoon een recht dat iedereen heeft. Oké, hier een reactie ook vanuit de zaal. Delegeerde van Hongarije. Mevrouw de voorzitter, ieder land wordt even sterk vertegenwoordigd. Dit is ook niet onafhankelijk. Reactie vanuit de commissie. Delegeerde van Kroatië. Ja, mevrouw de voorzitter, ik denk dat wij eerder bedoelen met onafhankelijk dat elke lidstaat evenveel vertegenwoordigd is. Dat niet één lidstaat meer invloed kan uitoefenen en meer te zeggen heeft als andere lidstaat. Dat bedoelen wij met onafhankelijk. Oké, dus ik vertellen. Mevrouw de voorzitter, maar dan staat het verkeerde resolutie erin.
Ja, daar kunnen we jammer genoeg niets meer aan veranderen, dus ik zou om een laatste punt willen vragen uit de zaal. Delegeren van iemand? Mevrouw de voorzitter, voor mij is nog steeds niet duidelijk waarvoor Appendix B voor dient, want de organisatie Amnesty International komt op voor dezelfde rechten als hier Appendix B voor staat, dus het bestaat al. Reactie van deze commissie, delegeren van Frankrijk. Mevrouw de voorzitter, nogmaals zou ik willen verduidelijken dat hier inderdaad al bepaalde organen of commissies voor bestaan, maar deze gaan allemaal over een veel groter beeld en een veel groter onderdeel dan alleen de persvrijheid die voor ons zo ongelooflijk belangrijk is om te behouden en te vertegenwoordigen. Deze andere organisaties kunnen dus echter, zoals ik al eerder vermeld heb, een vooroordeel hebben en dit willen we zoveel mogelijk proberen te vermijden. Is het zo duidelijk? Mevrouw de voorzitter, het is deels duidelijk, maar ik geloof dat Amnesty International al veel succes heeft behaald in het persvrijheid, dus ik snap het eigenlijk nog steeds niet echt. Een laatste reactie van de commissie, delegeren van Duitsland. Mevrouw de voorzitter, ik zou ook even willen aanduiden dat Amnesty International natuurlijk op internationale, globale en op de mondiale schaal werkt. En dat wij ons echt willen bezighouden met het belang van Europese lidstaten. En dat wij dus daarom ook een orgaan hebben opgericht dat zich echt alleen bezighoudt met Europa. En niet alleen met het voeren van campagne en niet met het behalen of het doen of petities laten internationaal gezien. Maar echt bezighoudt met vooral de versterking van communicatie tussen de landen. Zodat wij elkaar beter kunnen begrijpen en niet alleen problemen kunnen oplossen, maar ook kunnen voorkomen. Oké, hierbij sluit ik het debat. Dan zou ik nog iemand uit de commissie willen vragen voor de eindspeech. Ja. Geachte presidium, mede-parlementariërs en overige aanwezigen. Ik kijk hier rond mij en zie mensen die een mening kunnen geven. Ja. En die dit ook mogen doen. Maar dat gaat niet overal zo. Wij vinden allemaal vanzelfsprekend. Maar er worden nu elke dag mensen onderdrukt in alle landen. Om dit probleem op te lossen streeft onze commissie naar eenheid en duidelijkheid. Mediavrijheid is een begrip van de toekomst. Het is dus van belang dat we de problemen nu aanpakken. En niet wachten tot dat mediavrijheid slechts een ideaal is. Met onze resolutie zouden we veel van de actuele en de toekomstige problemen kunnen oplossen. Zo zou ik nog even nadruk willen leggen dat ons orgaan gesteld is op communicatie, die dus de problemen gaan opzoeken, en dan ook een gerechtelijk deel die de problemen gaan oplossen door sancties uit te delen. Hongarije zei in de aanvalspeech dat wij geen onafhankelijke raad hebben als alle landen vertegenwoordigd zijn. Dat punt snap ik zeker. Maar ik denk, als alle landen evenveel vertegenwoordigd zijn in die raad, dat het zeker onafhankelijk is. Ook gaat het hier om het recht dat ieder individu zijn mening op elke manier mag uiten. Het is dus van iedereen's belang dat jullie voor de resolutie stemmen, want alleen dan kunnen wij trots zijn op het recht van mediavrijheid dat wij momenteel hebben, maar waar dat er nog zeker problemen in zitten. Oké, nu mogen jullie kort overleggen over de stemming. Maar dan stel je wetten op en dan staat dan... Duidelijkheid is de baansluiter gaat. En geven en het zal krachtig zijn. Maar ik denk wel dat ik voor sta. Want ik denk dat het goed is. Ik denk dat het echt prima is als ze het zo doen.
Maar nee, ik denk dat het prima is, want er staan geen foute dingen in, maar ze moeten het wel veel strakker doen. Dus het is al een verbetering, maar het moet nog veel beter. Er is geen beslag noodzakelijk. Je kunt het goed als ze willen, we gaan het niet controleren, maar misschien als het ooit verkeerd gaat, als het echt heel erg verkeerd gaat, dan zie ik erin. Oké, dan zou ik terugvallen op in de zaal en vraag alsjeblieft. Alsjeblieft over. Ja, stemmen. Oké, wat stemmen? Ja, ik weet het niet, want er staan ook slechte dingen in, dat realiseer ik me net. Want dat met dat censuur moet gaan. Hoe stemt de delegatie van Oostenrijk? Mevrouw de voorzitter, de delegatie Oostenrijk stemt 4 voor, 1 tegen en 0 onthouden. Hoe stemt de delegatie van Hongarije? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Hongarije stemt als volgt: 0 voor, 5 tegen, 0 in onthouding. En hoe stemt de delegatie van Slowakije? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Slowakije stemt 0 voor, 2 tegen, 3 in onthouding. De delegatie Spanje? Mevrouw de voorzitter, de delegatie Spanje stemt 0 voor, 5 tegen, 0 onthouding. Delegatie van Finland? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Finland stemt als volgt: 5 voor, 0 tegen, 0 in onthouding. Hoe stemt de delegatie van Frankrijk? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Frankrijk stemt 1 voor, 2 tegen en 2 in onthouding. Kroatië? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Kroatië stemt 1 voor, 4 tegen, 0 in onthouding. De delegatie Italië? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Italië stemt als volgt: 0 voor, 5 tegen, 0 in onthouding. En hoe stemt de delegatie van Portugal? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Portugal stemt 2 voor, 3 tegen, 0 in onthouding. Over in de zaal alsjeblieft. Oké, we gaan verder. We staan voor de delegatie van Portugal nog een keer eens. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Portugal stemt 2 voor, 3 tegen, 0 in onthouding. Delegatie Duitsland? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Duitsland stemt 0 voor, 5 tegen en 0 in onthouding. Delegatie Zweden? Mevrouw de voorzitter, de delegatie Zweden stemt als volgt: 0 voor, 6 tegen en 0 in onthouding. En hoe stemt Luxemburg? De delegatie van Luxemburg stemt op, mevrouw de voorzitter. De delegatie van Luxemburg stemt als volgt: 1 voor, 3 tegen en 2 onthouding. Hoe stemt de delegatie van Denemarken? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Denemarken stemt 1 voor, 4 tegen en 1 onthouding. Delegatie Ierland? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Nederland stemt 1 voor, 0 tegen en 4 in onthouding. En hoe stemt Tsjechië? Mevrouw de voorzitter, de delegatie Tsjechië stemt 1 voor, 3 tegen en 0 in onthouding. De stem van de delegatie Griekenland? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Griekenland stemt 1 voor, 4 tegen, 1 onthouding. En hoe stemt de commissie?
Mevrouw de voorzitter, de commissie Mensenrechten stemt 11 voor, 0 tegen en 0 in onthouding. Dan is de resolutie met 29 stemmen voor, 53 stemmen tegen en 13 in onthouding afgekeurd. Er dient niet geklapt te worden. Ik was neutraal, ik wil me eigenlijk onthouden, maar het censuurstuk, dat slaat voor helemaal nergens. Oh, chillen, mag ik dan zetten? Ja, maar wat zetten we de camera dan? Ja, ik kan het zelfs voorzetten. Ja, maar ik moet sowieso naar voren zetten. Ik heb echt een hekel aan mensen naar voren te lopen om dit te zeggen wat te staan. Ik ga wel ook voor. Ik zat net aan de dus we kunnen het gewoon even verdelen. Ik wil weten wie dat weer is. Had ik eerst Dit is Koza. Hier heb ik echt heel veel punten op. Hier gaan we eigenlijk alleen... We willen niet de enige zijn. Deze kan volgens mij zeker niet als dit zo aan. Kan ik iemand anders vertellen wie er nu is? Dan wil ik wel. Ik ga wel terug. Ja, oké, ik heb net voor gaan zitten. Maar de camera is ook een beetje... Ik zat er eerst voor. Kom met vlug. Ik kan slechts voor de camera gaan zitten. Waar is de kast van de camera? Waar is de kast van de camera? Oh, ik ben even een spel. Jullie schieten daar. Dan nog? Maar bij Vrede zit ik. Bij Vrede ga ik voorzetten. Dan ga ik niet achter de vuur shaken. Echt waar. Dan duw ik hier boven de stoel aan. Ja, dat lukt het wel. Dat is wel iets voor. Ik heb het voorgesteld. Timo was eerst ook voor. Toen ineens was hij tegen. Timo wist niet waarom die voor hem niet. Nee, maar ik was er niet. Zijn er mensen die
Waarom zet je dat op? Het is opgelost, iedereen momenteel een zitplek. Wij zijn met 5 en met 4 vandaag. Oké, want het is dus de bedoeling, omdat er sommige commissies natuurlijk als ze gaan zitten dan is er 1 iemand over en als we dan gaan wisselen dan moet je dus zorgen dat degenen die met 6 zijn op een plek van 6 zitten en degenen die met 5 zijn op 5. Dus is er nog iemand die nu niet weet waar die moet gaan zitten? Oké, top. Orde in de zaal, alstublieft. We gaan beginnen met het behandelen van de resolutie COSA. Er zijn geen textuele wijzigingen aangevraagd. Zou ik iemand vanuit de commissie van naar voren willen vragen voor een voorspeech voor de resolutie? Dan voor het voorlezen van de OC's, mijn excuses. Meneer de voorzitter, acht noodzakelijk dat de campagne wordt gevoerd door de Europese Unie voor het nieuwe berichtgevingsplatform, wat zal vallen onder de marketingafdeling van de Europese Unie. Vraagt de Commissie voor Mensenrechten of het door de Commissie voorgestelde orgaan desbetreffende fact-checking te controleren. Verzoekt het orgaan DSL op te richten, zie appendix A. Stelt voor om het NEP op te richten, zie appendix B. Eist dat het Europees Hof van Justitie nader te bepalen uiterste grenzen moet aanstellen voor ethische kwesties, waardoor elk land zijn eigen cultuur kan behouden. Wijst op het verbeteren van inlichtingen van burgers over de criteria waaraan een toetredend land moet voldoen. Acht noodzakelijk dat de bevoegdheid in het Europees Parlement bij de landelijke fracties wordt gelegd. Beklemtoont dat OC2 tot en met OC4 moeten worden gelezen als één systeem, waarbij er samenwerking zal zijn tussen de verschillende organen. Zie appendix C. Verzoekt de voorzitter deze resoluties te doen toekomen aan de Raad, de Commissie en de nationale parlementen van de lidstaten. Kan er iemand vanuit de commissie naar voren roepen om een speech te houden voor de resolutie? De gedelegeerde van Finland, wilt u alsjeblieft opstaan nadat ik u het recht op opstaan heeft gegeven. Mijn excuses, meneer de voorzitter. Geacht presidium, mede-parlementariërs en overige aanwezigen. Allemaal zijn we anders. Allemaal hebben we onze eigen cultuur. Maar is dat wel zo? Lijken we niet toch meer op elkaar dan we denken? Hebben we niet toch allemaal in essentie dezelfde normen en waarden? Hebben we niet het meeste belang bij één Europese Unie? Dat is wat wij willen bereiken. Eén Europa waarin wij de Europese integratie bevorderen, maar ook de diversiteit behouden. Het hoofddoel is om de burger het vertrouwen in de Europese Unie terug te geven. We zorgen voor meer transparantie over de Europese beslissingen. We zorgen ervoor dat de Europese burger alleen de relevante en waarlijke informatie krijgt en dat deze informatie ook goed aan hen overgebracht wordt. We zorgen ervoor dat de burger meer inspraak krijgt in de EU. Daarom presenteren wij met gepaste trots NEP, New European Platform. NEP is het platform dat ervoor zorgt dat de burgers de informatie krijgen die voor hen belangrijk is en dat deze informatie ook waar is. Zoals de beslissingen die gemaakt worden in de EU en dat deze informatie dus ook feitelijk is en ook klopt. Dit willen wij omdat dit voor meer transparantie zorgt en daardoor dus ook voor meer vertrouwen in de EU. Dit platform is voor elke burger toegankelijk en zal ook voor elke burger te begrijpen zijn. Doordat het ene orgaan, de fact-checking, ervoor zorgt dat alle informatie die op het platform komt te staan feitelijk en waar is, en het andere orgaan ervoor zorgt dat de taal toegankelijk is, brengt het gezamenlijk datgene wat wij willen bereiken. Duidelijkheid en transparantie.
Als laatste hoort er binnen de Europese Unie geen machtsverhouding. Dit is waar de Europese Unie naar streeft. Zowel de grote als kleine lidstaten horen inspraak te hebben in de Europese Unie. Daarom is het noodzakelijk dat er een bevoegdheid komt die de coalities tussen kleine lidstaten het vetorecht geeft over supranationale beslissingen, mits er een nader te bepalen aantal stemmen behaald wordt. Dit is voordelig voor de kleinere lidstaten zoals Denemarken, Finland, Hongarije, Ierland, Slowakije, Tsjechië, Portugal en Zweden. Met deze oplossingen willen wij het motto van de Europese Unie, in varietata concordia, oftewel verenigd in verscheidenheid, verwezenlijken. Er is een informatieve vraag ingediend. Ik zal hem nu aan u voorlezen. De delegatie van Kroatië had graag geweten over welke ethische kwesties of vraagstukken het gaat en hoe het bedoeld wordt bij het begrip, wat er bedoeld wordt bij het begrip uiterste grenzen en wat er juist aan de rol moet zijn van het Europees Hof van Justitie over deze ethische kwesties. Kan ik iemand uit de commissie vragen voor het beantwoorden van deze informatieve vraag? De gedelegeerde van Spanje. Meneer de voorzitter, de uiterste grenzen zijn grenzen die nog nader moeten worden bepaald door onafhankelijke experts. Wat wordt er verstaan onder ethische kwesties? Dit zijn kwesties op moraal. Dat is dus de vraag, wat is goed, wat is slecht? Dit wordt verder bepaald door de uiterste grenzen die door onafhankelijke experts worden bepaald. Waarom willen wij ons orgaan onderbrengen onder het Europees Hof van Justitie? Dat kan ik u uitleggen. Wanneer een orgaan onder het Europees Hof van Justitie valt, dan valt het onder Ede. Ook is er geen sprake van machtsverhouding met de Europese Unie en kunnen zij volledig onafhankelijk functioneren. Er is een amendement ingediend tegen deze resolutie. Stelt voor om clausule 7 de woorden acht noodzakelijk dat er bevoegdheden in het Europees Parlement bij de landelijke fracties wordt gelegd, te vervangen door de woorden acht noodzakelijk dat er vanuit de EU subsidies gaan naar de landen om meer daadkracht te geven dan de Europese verkiezingen. Dan wil ik graag degene van het amendement voorroepen voor dit amendement. Graag alsjeblieft alleen maar naar voren komen als ik u het recht hier tot heb gegeven. Marco maar. Geacht presidium, mede-parlementariërs en overige aanwezigen. Ik heb vandaag mijn begrafenispak aan, omdat ik deze commissie ga begraven in feiten. Feiten waar zij over gelogen hebben, met een commissie die zegt fake facts tegen te willen gaan. De commissie wil veto's instellen voor alles wat de EU doet. Dit door middel van coalities van landen die in de minderheid zijn. Zij kwamen met het fake fact dat de grootmachten al vetorecht hebben, in tegendeel tot de kleinere landen. Dit is een leugen die de samenwerking tussen de EU-lidstaten heeft verslechterd en de grootmachten tegen de kleinere landen heeft opgezet. Niemand heeft een veto over alles, maar bij dingen die het budgetrecht aangaan en een verandering in de grondwet wel. Daar heeft elk land een vetorecht. Bovendien is het onzin dat kleinere landen zich niet vertegenwoordigd voelen. Dit valt terug te zien in de Europese Raad, waarbij er uitsluitend voorstellen worden aangenomen met een consensus. En dit orgaan is het hoogste orgaan van de Europese Unie. In deze raad heeft elk land één enkele stem, niet meer dan dat. Nergens vind ik een bron waar de landen aangeven dat ze zich niet gehoord voelen. De burgers echter voelen wel dat ze niet gehoord worden.
Dit concludeert de commissie zelf ook bij ICE. Niet alleen in de kleine landen, maar ook in de grote landen, zoals Duitsland. Denk aan Geert Wilders, Marine Le Pen en Alternatieven voor Duitsland. Daarom willen wij dat burgers zich meer gehoord voelen en meer betrokken raken bij de besluitvorming van de Europese Unie. Een begin daarvan is laten zien dat burgers bereid zijn te stemmen. Op het moment voelen bepaalde burgers dat de Europese Unie een soort dictaat is tegen de Europeaan. Elk land hier aanwezig is een overtuigd democraat. Zorg dat aan het einde van deze speech de democratie overwint. Zorg dat uw land wint. Stem voor dit amendement. En als laatste zou ik dan willen toevoegen, ik heb mijn bronnen vanochtend verspreid. Maar waar zijn de bronnen van de Commissie van Constitutionele Zaken? Kan ik iemand uit de commissie naar voren roepen om een speech tegen het amendement te houden? De gedelegeerde van Frankrijk. Geacht presidium, mede-parlementariërs en overige aanwezigen. Vandaag doen we het anders. Wij zijn vanochtend persoonlijk gekwetst. Wij zijn persoonlijk aangevallen. Er wordt gezegd dat onze commissie de afgelopen dagen niets gedaan heeft. Nou, ik kan u vertellen, de afgelopen dagen hebben wij tot middernacht zitten werken om te zorgen dat deze moeilijke kwestie op een zo goed mogelijke manier wordt opgelost. Ik vind het dan ook erg jammer dat dat op deze manier moet. Ik ga u mijn kledingstijl besparen. Ik zie in mijn YouTube kanaal, XXX Anna Beauty Vlogs. Maar daar hebben we het niet over. Subsidies zijn niet de oplossing. We kunnen weer overal geld in gaan pompen, maar dat is niet de oplossing. De oplossing is een burgers een echte stem geven. De stem die ze verdienen. De stem waarmee ze in hun land geboren zijn. Ik hoop dat u allen met mij begrijpt dat dit geen begrafenis is van de Europese Unie, maar een nieuwe geboorte. Want grootmachten en kleine landen zullen baat hebben. Wij staan er namelijk voor een gezamenlijke Europese Unie. Een Europese Unie met één stem. Wie het hier met mij eens is? De mensen lopen hier buiten rond. De mensen zitten in Italië. De mensen zitten overal in Europa. En dit kan alleen door een gezamenlijke stem uit te brengen. Dit doen wij door Europa gezamenlijk te maken, door de kleine landen een stem te geven en daarmee een eensgezind Europa te creëren, zodat wij kunnen concurreren met China en Amerika. Zodat wij verder kunnen. Zodat wij verder kunnen met Europa en zodat wij niet in deze neerwaartse spiraal terecht raken. Dank u wel. Dan wil ik aan de delegatieleiders vragen om de stemmen te verzamelen.
vragen om zijn stem uit te brengen. Er dient alleen maar voor en tegen te stemmen, onthouding niet. Delegeerde van Oostenrijk. Meneer de voorzitter, de delegatie Oostenrijk stemt 0 voor en 5 tegen. De gedelegeerde van Hongarije. Meneer de voorzitter, de delegatie van Hongarije stemt 0 voor, 4 tegen. Gedelegeerde van Slowakije. Meneer de voorzitter, de delegatie van Slowakije stemt 1 voor, 4 tegen. Gedelegeerde van Spanje. Meneer de voorzitter, de delegatie van Spanje stemt 5 voor en 0 tegen. Gedelegeerde van Finland. Meneer de voorzitter, de delegatie van Finland stemt 5 voor, 0 tegen. De delegatie van Oostenrijk. Meneer de voorzitter, excuus, de delegatie Oostenrijk stemt 5 voor en 0 tegen. De stemmen kunnen niet gewijzigd worden nadat ze uitgebracht zijn. Ik ga verder naar de gedelegeerde van Frankrijk. Meneer de voorzitter, de delegatie van Frankrijk stemt als volgt, 5 voor, 0 tegen. De gedelegeerde van Kroatië. Meneer de voorzitter, de delegatie van Kroatië stemt 0 voor, 6 tegen. De delegatie van Italië. Meneer de voorzitter, de delegatie van Italië stemt 5 voor, 1 tegen. De delegatie van Portugal. Meneer de voorzitter, de delegatie van Portugal stemt 5 voor, 1 tegen. De delegatie van Duitsland. Meneer de voorzitter, de delegatie van Duitsland stemt 5 voor, 0 tegen. De delegatie van Zweden. Meneer de voorzitter, de delegatie van Zweden stemt 2 voor en 3 tegen. De delegatie van Luxemburg. Meneer de voorzitter, de delegatie van Luxemburg stemt als volgt: 1 voor, 4 tegen. De delegatie van Denemarken. Meneer de voorzitter, de delegatie van Denemarken stemt 0 voor, 5 tegen. De delegatie van Ierland. Meneer de voorzitter, de delegatie van Ierland stemt 0 voor en 5 tegen. De delegatie van Tsjechië. Meneer de voorzitter, de delegatie van Tsjechië stemt 2 voor, 3 tegen. 2 voor, 2 tegen. De delegatie van Griekenland. Meneer de voorzitter, de delegatie van Griekenland stemt 1 voor, 4 tegen. Hoe stemt de commissie? Meneer de voorzitter, de commissie Constitutionele Zaken stemt 0 voor, 12 tegen. Dat is het amendement met 37 stemmen voor en 56 stemmen tegen afgewezen. Bij deze open ik het debat. Mag ik een eerste punt vanuit de zaal? Delegatie van Finland. Meneer de voorzitter, in afhandeling B staat dat voor iedere burger begrijpelijke feitelijke informatie moet worden geleverd. Hoeveel informatie wilt u de burger dan geven? Alle informatie? Dus gaat het niet wat te ver? Mag ik een reactie vanuit de commissie? Gedelegeerde van Slowakije. Meneer de voorzitter, aan de hand van ons vraagstuk is uitgekomen dat de transparantie niet genoeg is. Daarom willen we proberen te zorgen dat zoveel mogelijk informatie behouden blijft. Met eventueel moeilijke politieke aspecten en definities in deze vraagstukken, zullen in deze kwesties en artikelen op net, zullen deze zo goed mogelijk omschreven gaan worden en de kern van het versimpelde en vereenvoudigde bericht behouden blijven. Op die manier proberen we de burgers zo goed mogelijk te informeren. Het gaat namelijk om kwaliteit en niet om kwantiteit. De tegenspeech tegen deze resolutie zal aan het einde van dit debat gesproken worden. Mag ik een reactie vanuit de zaal van het punt van de commissie? Is er bijval vanuit de zaal? Dan wil ik graag een nieuw punt uitvragen vanuit de zaal. Gedelegeerde van Luxemburg. Ik heb een vraag over OC 5. Zouden er een paar voorbeelden genoemd kunnen worden over genoemde ethische kwesties waar grenzen voor worden gesteld? Mag ik een reactie vanuit de commissie? Gedelegeerde van Duitsland. Meneer de voorzitter, nou, ik zou een voorbeeld kunnen geven van een kwestie die op dit moment niet ingeschakeld is, maar waar wel debat over was. Bijvoorbeeld in Nederland
is er debat geweest over of de Zwarte Piet al moet blijven, want voor veel burgers kan het als een discriminatie gezien worden. Is hierbij uw vraag beantwoord? Ja, meneer de voorzitter. Mag ik dan vragen om een nieuw punt vanuit de zaal? Gedelegeerde van Italië. Meneer de voorzitter, ik vraag mij af hoe jullie in OC50 de uiterste grenzen voor jullie zien. Mag ik een reactie vanuit de commissie? Gedelegeerde van Frankrijk. Meneer de voorzitter, deze uiterste grenzen zijn, zoals in de informatieve vragen gezegd is, later te bepalen door experts. Mag ik een compleet nieuw punt vanuit de zaal? Gedelegeerde van Ierland. Meneer de voorzitter, bij OC2 hebben we het over fact-checking. Maar dit is al één keer uit de lucht gehaald vanwege veel kritiek en omdat het in de eerste instantie niet goed functioneerde. Hoe wil je ervoor gaan zorgen dat het deze keer wel goed gaat? Mag ik een reactie vanuit de commissie? Gedelegeerde van Finland. Meneer de voorzitter, doordat het een onafhankelijke commissie is wat fact-checking zal gaan controleren, betekent dit dat de informatie alleen waarlijk zal zijn en daardoor, omdat het onafhankelijk is, kan er geen invloed worden uitgeoefend waardoor dus ook echt alleen feitelijke informatie wordt verspreid waardoor de burger dus ook weer vertrouwen in krijgt omdat alles wat we te horen krijgen ook klopt. Mag ik een reactie vanuit de zaal op het punt van de commissie? Gedelegeerde van Luxemburg. Ja, meneer de voorzitter, ik vroeg me af of er dan ook feiten naar buiten worden gebracht die nadelig zijn voor de EU. Mag ik een reactie vanuit de commissie? Gedelegeerde van Zweden. De fact-checking zal ervoor zorgen dat er geen informatie achtergehouden wordt. Meneer de voorzitter, sorry. Er zal ervoor gezorgd worden dat er geen informatie achtergehouden wordt, zodat elke burger ook alle informatie heeft en zijn eigen mening daarover kan vormen. Is er bijval vanuit de commissie? Gedelegeerde van Griekenland. Meneer de voorzitter, we willen er ook voor zorgen dat zowel positieve als negatieve dingen naar buiten komen, zodat het niet pro-Europees gaat lijken. Is er een reactie vanuit de zaal? Gedelegeerde van Finland. Meneer de voorzitter, ik vroeg mij af waarom jullie deze taak overdragen aan de commissie Mensenrechten. Wat heeft dit ermee te maken? Een reactie vanuit de commissie, alstublieft. Gedelegeerde van Slowakije. Meneer de voorzitter, onze commissie houdt zich bezig met constitutionele zaken. Het heeft betrekking op het behoren en de tevredenheid van de burgers van de lidstaten van de EU om te zorgen dat de belangen van ieder land goed genoeg wordt behartigd. Hierbij horen niet de aspecten die horen bij het controleren van bepaalde politiek beïnvloede onderwerpen die op het net worden geplaatst. Omdat onze commissie zich alleen bezighoudt met politiek en zich niet met de berichten die naar buiten worden geplaatst en bij de commissie van Mensenrechten over persvrijheid gaat, zullen zij de mensen aanstellen die hier het zeggenschap over gaan hebben. Gedelegeerde van Finland is hierbij uw vraag beantwoord. Ja, meneer de voorzitter. Mag ik dan een nieuw punt vanuit de zaal? Gedelegeerde van Duitsland. Meneer de voorzitter, er wordt gezegd dat de Europese burgers willen informeren over belangrijke feitelijke informatie over de Europese beslissingen. Daarmee willen ze de jongeren een APG eigenlijk waar ze op kunnen kijken. En dan willen ze een website opmaken voor ook voor jongeren en ouderen waarschijnlijk. Maar ook willen ze de ouderen eigenlijk informeren over een Europese beslissing. Is er een reactie vanuit de commissie? Gedelegeerde van Hongarije. Meneer de voorzitter, je kunt als burger altijd blijven bepalen waar je nieuws vandaan haalt. De persvrijheid zal intact blijven. Dus op het moment dat je ervoor kiest niet naar het platform net te gaan, kun je deze informatie via de normale persvrijheid, via de normale gang van zaken, bijvoorbeeld de krant, als je dat als ouder hebt, ook ontvangen. Maar mocht je als oudere door onze campagne
geïnteresseerd zijn in dat platform, dan is deze makkelijk toegankelijk via het internet. Is er een reactie vanuit de zaal? Delegeren van Frankrijk. Meneer de voorzitter, hoe gaat de commissie het dan mogelijk maken voor mensen die wel geïnteresseerd zijn in het platform, maar geen toegang hebben tot internet? Is er een reactie vanuit de commissie? Gedelegeerde van Slowakije. Meneer de voorzitter, in de millenniumdoelen staat dat ieder land wereldwijd met betrekking tot de Europese Unie ook iedere burger de mogelijkheid en de bevoegdheid zou moeten hebben om toegang te hebben tot het internet. Hiermee willen wij dan ook zeggen om via internet te communiceren dat iedere inwoner hier recht op heeft, die daar ook beschikking tot zal hebben. En mocht het niet zo zijn, dan zal het vanuit de EU gefaciliteerd gaan worden. Is uw vraag hiermee beantwoord? Meneer de voorzitter, dat is hij, ja. Mag ik dan vragen nu om het laatste punt vanuit de zaal? Gedelegeerde van Spanje. Meneer de voorzitter, in het vraagstuk gaat het onder andere over de omvrede van verschillende aspecten zoals de financiële steun aan met name aan Zuid-Europese landen en de vluchtelingencrisis. Waarom zie ik er niks van terug in de resolutie? Reactie vanuit de commissie. Gedelegeerde van Slowakije. Meneer de voorzitter, in het vraagstuk worden echter alleen maar voordelen of worden echt alleen maar voorbeelden genoemd. Ons vraagstuk gaat over de ontevredenheid en de verdeling, de transparantie die niet goed genoeg aanwezig is om één Europa te worden. De voorbeelden die de delegatieleider van Spanje noemt, zijn echter van bepaalde situaties. We willen niet te diep ingaan op de praktijk en puur de krachten behandelen die vanuit de lidstaten worden ingediend. Is er een reactie vanuit de zaal? Dan wil ik hierbij het open debat afsluiten. Is er iemand uit de zaal die een speech heeft tegen deze resolutie? Delegeerden van Italië. Geacht presidium, medeparlementariërs en overige aanwezigen. Als je dak legt, maar je niet weet waar het lek zit, kun je willekeurig dakpannen gaan vervangen, maar dit heeft vaak geen resultaat. Zo kijk ik ook naar deze resolutie. Ondanks de inspanning van de commissie Constitutionele Zaken is het probleem niet goed omschreven in de IC's. Het probleem gaat namelijk over een goede balans tussen integratie en diversiteitsverbanden. Er zijn volgens de commissie twee problemen. De twijfel van de burger over de EU en de weinige en niet correcte manier waarop de EU informatie deelt. Het delen van deze informatie is echter geen probleem, aangezien de burger deze informatie gewoon kan bekijken op sites van de EU. Wat de twijfel van de burger betreft, is dit geen probleem wat aansluit bij het vraagstuk. Volgens mij is het probleem dat de informatie wel vrij wordt gegeven, maar deze niet aankomt bij de burger. Toen ik deze resolutie voor het eerst las, struikelde ik al over een flink aantal punten. De oprichting van de organen NEP en DSL zijn volgens mij compleet nutteloos. Wetten worden niet voor niets in lastige taal geschreven. Wetgeving is nou eenmaal niet simpel en kan dus ook niet in simpele taal omgezet worden. Er zijn genoeg platformen waarop mensen de informatie die in de EU besproken wordt, kan vinden. Op 1 maart 2017 verscheen een witboek over de toekomst van de Europese Unie, opgesteld door de Europese Commissie. Hierin zijn 5 scenario's geschetst over de verdere toekomst van de EU. Het is spijtig dat de Commissie dit niet heeft geraadpleegd, omdat zij hiermee een richting in hadden kunnen slaan
die wel antwoord had kunnen geven op het vraagstuk dat hier centraal staat. Kan iemand uit de commissie naar voren roepen voor de eindspeech van de resolutie? Gedelegeerde van Slowakije. Geacht presidium, mede-parlementariërs en overige aanwezigen. Deze maand, ongeveer 3 jaar geleden, leerde ik Tom kennen. Tom werd op zijn 12e betrokken in een auto-ongeluk. Dit ongeluk heeft ervoor gezorgd dat hij slechtziend werd en niet meer duidelijk een beeld kon vormen over de wereld om zich heen. Na enkele jaren, met veel frustratie en onbegrip, werd zijn grootste vraag welk nut het nog heeft om onbegrip te hebben over hetgeen je iedere dag mee bezig bent. Na het onderzoek van zijn ouders van het afgelopen jaar behaalden ze succes. 2 maanden na zijn 14e verjaardag onderging hij een behandeling die zijn slechtziendheid verminderde. Een wereld die letterlijk en figuurlijk voor hem openging. En een eigen mening die hij weer kon gaan vormen. Deze behandeling, die de Europese Unie zal moeten ondergaan, zal niet uit een wonderwoordje of een tovertruc bestaan. Maar uit een aantal belangrijke oplossende clausules. Ons vraagstuk heeft betrekking op het vormgeven van de EU, waarin verenigd in verscheidenheid de tevredenheid en diversiteit bij integratie en de angst voor bedreigingen van nationale cultuur van groot belang zijn. Het omvat echter meer, alleen hebben wij ons gefocust op deze punten. We zijn sterk van mening dat iedereen gelijk geïnformeerd dient te worden, of je nou hoger of lager opgeleid bent en tot welke leeftijdscategorie je ook behoort. De informatie die jij en vele anderen willen weten over de EU moet in begrijpelijke taal geschreven zijn en op een toegankelijke manier beschikbaar zijn. Door de reeds gepubliceerde complexe informatie via de website van de EU te herschrijven naar vereenvoudigd taalgebruik, welke gecontroleerd is op politieke invloeden en inhoud, zorgen wij voor een stuk meer transparantie vanuit de EU naar de burgers toe. Deze laagdrempelige manier van communiceren zal ingevuld worden als berichtgevingsplatform. Hiermee willen wij aangeven dat de website van de EU tot nu toe niet voor iedereen te begrijpen is. Dit zal plaatsvinden via een app of website en als app zagen wij het voordeel voor het berichtgeven aan de mensen zonder dat zij ook maar naar een website hoeven te gaan door middel van notificaties. Er zal een online reclamecampagne worden gestart om het berichtgevingsplatform onder de mensen te krijgen, waardoor transparantie zeer sterk zal toenemen. Wanneer er door alle EU-lidstaten geïnvesteerd wordt in een berichtgevingsplatform als deze, vinden wij het van belang dat deze ook voor bij iedereen onder de aandacht komt en het geen verspilling is van eventuele geldstromen of mensencapaciteiten. Met het lezen van dit vraagstuk, het bespreken van de problemen en het opstellen van de resolutie zijn wij, de Commissie Constitutionele Zaken, zeer tevreden op de manier waarop wij bijna alle belangen van alle landen hebben proberen te behartigen. We vinden het belangrijk dat wanneer landen zich verenigen binnen de EU en toestemmen met het integreren van andere EU-lidstaten, er vervolgens niet meer wordt geluisterd naar de lidstaten met een tegenstrijdige mening. Zoals de gedelegeerde van Italië zei, vergelijkt zij de EU met dakpannen. Maar volgens mij zijn wij, alle EU-lidstaten, wel meer dan een dakpan. De site van de EU... De gedelegeerde van Slowakije zijn...
Ja, aan de ene kant denk ik van ik laat mezelf liggen tot, maar goed, dat is toch geen kijkers. Hou hem gewoon zo eraan. Zo, hij moet zo hangen. Ik hou hem wel vast. Oké, jij houdt hem zo? Ja. Wacht, je hebt het toch niet voor de... Camera's hier. Ja, oké, daar is gewoon je hand voor. Oké. Nog wat meer, want anders dan... Hij zit open. Volgens mij zit er wel goed van. Ja, maar hij draaide net, dus als ik nog 2 pak. Ja. Sander, even kijken hoe die goed staat. Als ik gewoon links in beeld pak. Als ik hem links gewoon daar pak. Ja, daar zie ik jou. En de speech tool zie ik. Speech, dus een beetje met je armen. Dus met je armen iets. Ja, ik zie je wel, ja. Helemaal top, kijkers thuis, helemaal top, Ted. Helemaal top. En ik heb nog 20 geklapt. Wat? Wat zeg je? Ja, zo. De landenbochten zijn veranderd, dus ga kijken waar je zit. Beneden, oh ja, sorry. Ga je iedereen erin halen? Iedereen erin halen. Welk man ben je? Ik ben het hier buiten. Net ingelezen.
Lisa moest en wilde persen. Lisa wil niet per se informatie. Ik wou dus dit instantie. Ik was gewoon niet goed wat ja. Ja. Ik was gewoon niet goed. Maar dan was ik ja. Wat? Nee, dat was een beetje sorry, ik was ook niet heel. Maar ik wilde gewoon even dat mensen meer dergelijk stoffen iets en dan krijg je zo meer stoffen en lijkt met één niks aan. Nee, net zo water aan met persen die nou zitten. Ja, maar ik zei ik dacht dat ik soms bij me ging zeggen, ja dag, ik ben net daar. Ja, dat ga ik niet zeggen. Ja, dat is wel een beetje zicht. Zelf zo snel mogelijk plaatsnemen in de zaal. Stilte in de zaal, kunnen we eigenlijk beginnen. Er is geen textuele wijziging ingediend door de commissie zelf. Even kijken. Kan ik iemand uit de commissie naar voren roepen om de operatieve clausules voor te lezen? Gedelegeerde van Portugal. Stelt voor om in overleg met andere grootmachten een balans te creëren van het aantal kernwapens door deze te reduceren. Acht noodzakelijk om centra te creëren voor een soepele kennisoverdracht van veiligheids- en defensietechnieken die van wezenlijk belang zijn door elke lidstaat op zijn gebied van specialisatie. Acht noodzakelijk om frontlines uit te breiden door middel van extra manschappen en nieuwe technologieën op het gebied van screening om de veiligheid met betrekking tot terrorisme binnen de Europese Unie te behouden en wellicht te bevorderen. Eist om de uitbreiding van het al bestaande orgaan PESCO door middel van uniforme infrastructuur af te dwingen in Europese lidstaten in de vorm van sancties. Die worden bepaald door het onafhankelijk adviesorgaan ONADOR, om zo de samenwerking tussen de Europese lidstaten te bevorderen en om snellere reacties te verkrijgen. Dringt aan om eens in de 5 jaar een conventie te organiseren, genaamd ENC, over een beter passende Europese norm voor investeringen in defensie, om zodoende de onafhankelijkheid van de Europese Unie tegenover de grootmachten te bevorderen. Zie Appendix B. Stelt voor om ethische hackers in te huren en op te leiden in de eerder genoemde kenniscentra, door hun technieken en kennis te gebruiken bij de werkwijze van bedrijven en overheidsinstellingen, om zo een waterdicht Europees netwerk te creëren. Verzoekt de voorzitter deze resolutie te doen toekomen aan de Raad, de Commissie en de nationale parlementen van de lidstaten. Er is geen informatieve vraag ingediend, echter is er wel een amendement ingediend. Dit amendement betreft clausule 5.
Hier staat, of de aanvulling die ze doen is. Ja. Het is betreffende OC5. De toevoeging is deelname is vrijwillig en stemmingen zullen democratisch zijn met vetorecht van elke. Dat is onleesbaar, maar individuele staat of lidstaat. Mag ik de initiatief vertegenwoordiger van Spanje daarvoor beroepen? Geacht presidium, mede-parlementariërs en overige aanwezigen. Ik ben het niet volledig eens met OC5 van de Commissie Veiligheid en Defensie. Ik heb deze mening omdat er in OC staat dat het verplicht is om deel te nemen aan het ENC. In appendix B staat dat dit voor alle EU-lidstaten geldt. Ik vind dat dit niet verplicht zou moeten zijn, aangezien ik van mening ben dat lidstaten hier zelfs over zouden moeten kunnen beslissen. Mocht de commissie bedoelen dat het om een norm gaat, dan vind ik dat je dit duidelijker zou moeten verwoorden. De soevereiniteit van een land is belangrijk. Het biedt bescherming tegen oorlog en overheersing van buitenaf. Een voorbeeld van wanneer deze soevereiniteit voltrokken is Duitsland, in rond 1900 tot aan de Eerste Wereldoorlog. Duitsland vond dat zij hun cultuur moesten uitbreiden en andere landen deze cultuur moesten vertolken. Hierbij verbroken ze de soevereiniteit van de andere landen, omliggende andere landen, en werden hierdoor conflicten, hierdoor ontstonden conflicten. Daarom, dit vind ik niet goed en daarom denk ik dat het beter is om bij het ENC optioneel te maken. Ik vind het ENC geen slecht idee, alleen het verplichte soevereiniteit echt aan. Het tweede punt wat ik wil geven is dat de Europese Unie, als we volgens normale Europese normen van de Europese Unie gaan stemmen, dan betekent dit dat er een meerderheid voor is wanneer het gaat om het percentage wat er betaald moet worden van het bruto nationaal product. Ik vind echter dat het om zoveel geld gaat dat het een vetorecht, net zoals bij de NAVO ingediend, zal moeten bij betrokken zal moeten worden. Bij de NAVO is dit al aanwezig en daarom denk ik dat het hier ook goed kan plaatsvinden. Gelieve af te ronden. Oké. Ik zou dan het AC als volgt opstellen. Dringt aan om eens in de 5 jaar een conventie te organiseren genaamd ENC. Hieraan kunnen de Europese lidstaten vrijwillig deelnemen. Dit gaat over een beter passende Europese norm voor investeringen en defensie om zodoende de onafhankelijkheid van de Europese Unie tegenover de grootmachten te bevorderen. De stemmingen die gehouden zullen worden, zullen democratisch met vetorecht zijn. Dank u wel. Wie uit de commissie mag naar voren roepen voor een tegenspeech? Smaak. Geacht presidium, mede-parlementariërs en overige aanwezigen. Ik hoor hier woorden zoals verplichtingen en soevereiniteit. Dit klopt niet helemaal. Wij denken dat hiermee wordt bedoeld dat de delegatie van de gedelegeerde van Spanje denkt dat wij hier verplichtingen opstellen voor een Europese norm. Dit klopt totaal niet. Ook zullen wij de soevereiniteit van bepaalde landen totaal niet schenden. Daarom zou ik graag nog een keer het begrip van OC5, of de uitleg van OC5 nog een keer graag opnieuw willen geven. Er is nu een bestaande NAVO-norm. Deze NAVO-norm wordt niet behaald door 46% van alle Europese landen. Dit is een heel groot aantal landen. Ook kunnen ze daar niet een beetje maar aan voldoen, of een beetje niet aan voldoen, maar totaal niet. Sommige landen zitten zelfs op maar 0,6 in plaats van 2% wat ze zouden moeten betalen. Daarom stellen wij graag de Europese norm op. De Europese norm is in principe een hulpstap. Deze stap zorgt ervoor dat Europese landen wel kunnen betalen. En dat doen we door middel om te vergaderen tussen alle Europese landen wat deze norm kan zijn. Wat kunnen wij betalen om deze norm al mogelijk te maken?
deze norm wordt dan bepaald door wetenschappers en experts en ook de gedelegeerden van alle veiligheid en defensies van alle landen. Daarom zouden we graag, met deze beslissingen zouden we graag een hulpmiddel willen opstellen, zodat we uiteindelijk wel aan een NAVO-norm kunnen komen, wat nu dus niet duidelijk kan. Want wij bedoelen alleen, wij willen geen verplichtingen, wij willen een compromis sluiten tussen de landen, zodat we wel een Europese norm kunnen halen, die we dus kunnen betalen, en dit wordt dan bepaald door experts en de veiligheid en defensie. En ook willen wij zorgen dat we uiteindelijk die NAVO-norm misschien wel kunnen halen, want op dit moment lukt het gewoon niet. En daarom gaan wij zorgen, door middel van vergaderingen, dat dit wel gaat lukken. Dan gaan we nu over tot de stemming. Dan vraag ik aan alle delegatieleiders om de stemmen te verzamelen. Onthoud, er kan enkel in voor en tegen gestemd worden. En ik vind niet dat je dat moet moet zijn. Maar dat doet ze ook. Hij heeft er nog een inzicht. Hij dacht dat het slecht was, maar dat is helemaal niet waar. Dat is lang van klaren. Dat iedereen die verplichting kan halen. Nee, het is niet verklaren of wat je van. Ze gaan vergaderen op een nieuwe norm. Die norm die wel aan wordt gehaald. Nee, ze willen een nieuwe norm. Nee, dat zegt niemand. Dat heeft hij maar uitgelegd. Nee, want dit gaat gestaan worden. De nieuwe norm. 2% is het hoog, niet haalbaar is daar. Ja, maar hoezo is van 0,6? Dat zou ik niet opgeven. Ik ben tegen. Graag orde in de zaal. Iedereen vertrekt weer naar zijn zitplek. Dan gaan we nu over tot het verzamelen van de stemmen. We beginnen met de delegatie van Oostenrijk. Meneer de voorzitter, de delegatie Oostenrijk stemt 0 voor, 5 tegen. De delegatie van Hongarije. Meneer de voorzitter, de delegatie van Hongarije stemt 4 voor, 0 tegen. De delegatie van Slowakije. Meneer de voorzitter, de delegatie van Slowakije stemt 1 voor, 4 tegen. De delegatie Spanje. Meneer de voorzitter, de delegatie van Spanje stemt 5 voor, 0 tegen. De delegatie Finland. Meneer de voorzitter, de delegatie Finland staat 0 voor en 5 tegen. De delegatie Frankrijk. Meneer de voorzitter, de delegatie Frankrijk stemt 5 voor, 0 tegen. De delegatie Kroatië. Meneer de voorzitter, de delegatie van Kroatië stemt 0 voor, 5 tegen. De delegatie van Italië. Meneer de voorzitter, de delegatie van Italië stemt 1 voor, 5 tegen. De delegatie van Portugal. Meneer de voorzitter, de delegatie van Portugal stemt 0 voor, 6 tegen. De delegatie van Duitsland. Meneer de voorzitter, de delegatie Duitsland stemt 1 voor, 4 tegen. De delegatie van Zweden. Meneer de voorzitter, de delegatie van Zweden staat 6 voor en 0 tegen. De delegatie van Luxemburg. Meneer de voorzitter, de delegatie van Luxemburg stemt als volgt. 2 voor, 3 tegen. De delegatie van Denemarken. Meneer de voorzitter, de delegatie van Denemarken stemt 6 voor, 0 tegen. De delegatie van Ierland. Meneer de voorzitter, de delegatie
delegatie van Griekenland. Meneer de voorzitter, de delegatie van Griekenland stemt 4 voor, 1 tegen. En als laatste de commissie. Meneer de voorzitter, de commissie Veren stemt 0 voor, 12 tegen. Dan is dit amendement met 38 stemmen voor en 57 stemmen tegen verworpen. Er ging niet geklapt worden. Wie mag ik naar voren roepen uit de commissie voor de voorspeech? Gedelegeerde van Oostenrijk. Geacht presidium, mede-parlementariërs en overige aanwezigen. Veiligheid. Dit is één woord waar onze resolutie om draait. Veiligheid. Veiligheid is prioriteit nummer 1 om een goed functionerende Unie te hebben. Zonder veiligheid geen goed onderwijs. Zonder veiligheid geen naleving van de mensenrechten. Zonder veiligheid geen internationale handel. Er zijn partijen die zich af zullen vragen, maar Europa is toch al veilig? En Europa is inderdaad al veilig, maar dat is des te meer een reden om alles erop in te zetten dat we deze veiligheid behouden. Elke lidstaat is dan ook bereid om samen te werken en samen te investeren, met als gevolg dat we één sterk Europa vormen, dat niet onderdoet voor de andere grootmachten. In een conventie die elke 5 jaar plaatsvindt, wordt een investeringsnorm vastgesteld die rekening houdt met de mogelijkheden en wensen van elke individuele lidstaat. Om zo een ideale norm te vormen die de lidstaten ook bereid zijn na te streven. Als elk land investeert, is veiligheid gegarandeerd. Investering zorgt namelijk voor innovering. Er wordt geïnvesteerd in nieuwe technologieën en kenniscentra die zorgen voor een soepele kennisoverdracht tussen de verschillende lidstaten. Een ander punt van veiligheid is de steeds meer opkomende kwestie van cyberwarfare en hybride oorlogsvoering. De achterstand die de EU momenteel heeft op dit gebied zal verkleind worden door ethische hackers in te huren en op te leiden in kenniscentra. Onze resolutie staat voor veiligheid, uniformiteit en tevredenheid binnen de EU. En daarom komt alles dan ook samen in één punt: samenwerking. Want alleen samenwerking en medewerking van alle lidstaten, groot of klein, rijk of arm, kan resulteren in één sterk, uniform Europa. Want zoals iedereen wel weet, samen sta je sterk. Vede, vidi, vici. Dat was dan de voorspeech. Dan gaan we bij deze over naar het open debat. Mijn excuses voor de vergissing. We beginnen eerst met de tegenspeech. Is er iemand met een tegenspeech in de zaal? Dan gaan we nu verder naar het open debat. Dan heb ik een eerste punt uit de zaal. Ik zie de gedelegeerde van Denemarken. Meneer de voorzitter, ik vraag mij af bij het 6e OC, er heb ik een paar vraagjes bij. Zou dat niet opgevat kunnen worden als de invasie van privacy als je gaat hacken om als je gaat hacken, dan gaat je volgens mij gewoon opgenomen worden als invasie van privacy. En zoals in de speeches gezegd, dat er een soort oorlog was in de technologie of hoe het werd gezegd, ik weet niet meer fatsoenlijk. Maar jullie zouden dan hackers instellen om daar tegen te gaan, maar volgens mij ga je daar gewoon meer deelnemen in die oorlog. Kan daar wel verduidelijking over gemaakt worden. Graag een reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Oostenrijk. Meneer de voorzitter, ik ga hier wel duidelijkheid voor geven, inderdaad. Op dit moment loopt Europa achter op de andere
grootmachten zoals Rusland of Amerika op het gebied van oorlogsvoering via digitale oorlogsvoering. Bijvoorbeeld hoe er gespeculeerd wordt dat Rusland invloed heeft gehad op de verkiezing van de president van Amerika. En dat zoiets willen wij dus voorkomen door deze hackers in te huren en op te leiden. Niet om onze eigen burgers te infiltreren, maar om te voorkomen dat wij door buiten EU-landen aangevallen worden op het gebied van digitalisering. Is hiermee uw punt duidelijk? Jawel, meneer de voorzitter. Dan wil ik overgaan op een nieuw punt vanuit de zaal. De GDGR van Slowakije. Meneer de voorzitter, ik heb een vraag over OC1. Hier stellen jullie voor met overleg met andere grootmachten kernwapens te reduceren. Hoe willen jullie Noord-Korea, Rusland en Amerika ervan overtuigen om hun kernwapens te reduceren? Een reactie hierop vanuit de commissie, de gedelegeerde van Duitsland. Ons idee van wat wij hier van Europa vinden, meneer de voorzitter, mijn excuses. Wij vinden dat in de wereld te veel kernwapens zijn. Daarom willen wij graag de kernwapens reduceren. Dit willen we doen wij stellen dit voor om met overleg te gaan met die grootmachten zoals Rusland, Amerika, China, etc. om deze kernwapens te reduceren. Dit willen we doen dus om in overleg te gaan, want dan zeggen wij van jongens, wij vinden dat er te veel kernwapens zijn, we willen dit reduceren. Dit willen we niet doen per aantal, we willen dit doen procentueel. Dus bijvoorbeeld 1/3 verminderen. En dit is eigenlijk de enige manier om de kernwapens te verminderen. Want als je zelf kernwapens gaat maken, wordt Europa minder veilig. Want dan zien de andere grootmachten jou als een vijand. En als je zelf kernwapens gaat verminderen in Europa alleen, dan zijn wij een beetje zwakker en dat willen we niet hebben. De gedelegeerde van Slowakije, is hiermee uw punt verduidelijkt? Meneer de voorzitter, ons punt hiermee is niet verduidelijkt. Een gesprek aangaan heeft echter geen nut. Maar wat is de concrete reden voor die landen om hun kernwapens te reduceren? Reactie hier vanuit de commissie, de gedelegeerde van. Graag uw bordje horizontaal houden, zodat ik het kan lezen. Luxemburg. Meneer de voorzitter, het verminderen van het aantal kernwapens zal zorgen voor meer veiligheid en wij zijn van mening dat dit alleen maar ten goede kan komen aan elk land in de hele wereld. Dus het verminderen van het aantal kernwapens zal een stap zijn in de goede richting om helemaal af te komen van kernwapens. Dank u wel. Graag een reactie hierop vanuit de zaal. De gedelegeerde van Tsjechië. Meneer de voorzitter, hoe zal het reduceren van kernwapens voor Rusland bijvoorbeeld veiligheid in Rusland veroorzaken? Reactie hierop vanuit de commissie Frankrijk. Meneer de voorzitter, waar het bij ons om draait is dat we niet het probleem uit de weg willen lopen, maar het overleg op zijn minst aan willen gaan. Of het overleg daadwerkelijk ons ideaal gaat bereiken, dat is inderdaad de vraag. Maar als je samen in overleg gaat, kan het er wel voor zorgen dat je samen in ieder geval een stap de goede richting in gaat. Want nu zeg je, Rusland heeft dit en dit en dit als voordeel, is inderdaad niet mogelijk. Maar een wereldoorlog is voor Rusland ook niet voordelig. En kernwapens maken een wereldoorlog makkelijker in plaats van moeilijker. Dan wil ik bij deze overgaan op een nieuw punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Zweden. Meneer de voorzitter, in OC5 wordt gezegd dat ze eens in de 5 jaar in convent, dat ze wat willen organiseren. Maar is dat niet een te lange periode om dan 1 keer wat te organiseren? Reactie op vanuit de commissie, gedelegeerde van Oostenrijk. Meneer de voorzitter,
het is om de 5 jaar, omdat als je het heel vaak doet, heb je geen tijd om te observeren wat de invloed is geweest van de norm. En ik denk dat het geen razendsnel proces is en dat je daar dus wel een redelijk grote tussenperiode tussen die conventies moet houden om tijdens die conventie dan later weer te observeren wat de invloed is geweest. Is hiermee uw punt verduidelijkt? Ja, meneer de voorzitter. Dan gaan we bij deze over tot een nieuw punt vanuit de zaal, de gedelegeerde van Kroatië. Meneer de voorzitter, de commissie van VD legt naar onze mening terecht een grote focus op wat er binnen de EU en dan vooral aan de buitengrenzen gaande is. Maar wij als Kroatië missen een belangrijk element. Ik ben zeker akkoord met jullie voorstel om Frontex uit te breiden, zowel met extra manschappen als met extra technologie. Maar het gaat er ons om wanneer de vluchtelingen onder wie zich mogelijk terroristen of mogelijke bedreigingen voor de nationale veiligheid van individuele lidstaten kunnen vinden aan de buitengrenzen van Spanje, Lampedusa, Italië dus, en aan de Griekse kust. Wat gaan jullie hier dan op doen? Want dit is echt een groot probleem. En ze zijn dan eigenlijk al bijna binnen, anderhalve deur op kloppen, maar er wordt hiervoor nog niets aan gedaan. Reactie vanuit de commissie, gedelegeerde van Spanje. Ten eerste wil ik even verduidelijken, sowieso, meneer de voorzitter, sorry. Wil ik even verduidelijking brengen voor de volledige vergadering hier. De Frontex is de grens van Europa. Die grens die gaat niet alleen over land, maar ook over zee. Dus zodra we die Frontex uitbreiden, hebben we een beperkt gebied dat we kunnen beveiligen. En dat is Europa. Zodra we naar Afrika gaan, of andere continenten, dan gelden de regels van Europa niet meer. Dus we kunnen wel gaan zeggen dat we meer controle willen, ook op andere gebieden. Maar dat gaat niet, omdat het gewoon feitelijk niet mogelijk is om zomaar de regels van de Europese Unie toe te voegen op een ander continent. Is hiermee uw punt verduidelijkt? Meneer de voorzitter, mijn punt is hiermee nog niet genoeg verduidelijkt. Volgens ons kunnen we ook meer inzetten in de noordelijke grenzen van Afrika en de EU en Europa. In Mali bijvoorbeeld zijn er al Franse, Nederlandse en Belgische instructeurs geplaatst die daar mensen opleiden zodat ze de veiligheid in hun landen kunnen garanderen en zo voor stabielere nationale staten zorgen. Kunnen we dit dan ook niet doen in de noordelijke landen van Afrika? Reactie vanuit de commissie, gedelegeerde van Duitsland. Eigenlijk, meneer de voorzitter, mijn excuses. Er zijn mensen daar, maar deze mensen zijn er niet voor om andere landen op te leiden. Mijn excuses. Die zijn er nou net wel voor. Mijn excuses. Wij willen daar, het heeft geen nut om daar mensen te plaatsen om eigenlijk de immigranten die een terroristische gedachte hebben, om tegen te houden. Dat heeft eigenlijk gewoon geen nut. Want die kunnen we niet tegenhouden, we kunnen die niet aanhouden, want dit is niet op Europese norm. Dan wil ik overgaan op een nieuw punt vanuit de zaal, gedelegeerde van Oost en Rijn. Meneer de voorzitter, ik wil het graag hebben over Oost 5. Ik vraag me namelijk af hoe de zeker kunnen weten wat dan zich dit wel aan zullen gaan houden, waardoor het dan gerealiseerd kan worden. Een reactie op vanuit de commissie, gedelegeerde van Ierland. Of heeft u? Meneer de voorzitter, dit wordt gerealiseerd omdat mensen die, alle lidstaten die ook bij de NAVO zitten, die halen die norm niet die nu de NAVO heeft. En met de Europese Unie willen we wel veiligheid vooropstellen, want alle landen die in de Europese Unie zitten, de meeste zijn tegen oorlogen.
Dus als er dan een oorlog zal plaatsvinden en we hebben niet genoeg mensen, of niet genoeg militairen, dan is dat heel nadelig voor de Europese Unie. En daarom willen wij met de Europese norm goed overleggen tussen die landen hoe we wel veilig zijn in zo'n oorlog. En dat ook bijvoorbeeld de landen die iets minder willen uitgeven, iets minder daaraan uitgeven, de landen die meer aan uitgeven, meer eraan uitgeven, maar dat we dan wel samen tot een goede resultaat kunnen komen dat we veilig zijn tijdens een oorlog. Is hiermee uw vraag verduidelijkt? Meneer de voorzitter, niet helemaal, want ik begrijp nog steeds niet waarom dit plan niet gerealiseerd zou kunnen worden. Laatste reactie vanuit de commissie, gedelegeerde van Luxemburg. Meneer de voorzitter, wij gaan dit plan realiseren door sancties op te stellen aan landen die zich niet aan deze norm houden, waardoor er zeker medewerking zal zijn aan deze norm. Dat is ook uw vraag. Dan wil ik overgaan op een nieuw punt vanuit de zaal, gedelegeerde van Portugal. Meneer de voorzitter, ik zie dat jullie een beter passende Europese norm voor investeringen in defensie willen opstellen. Moet ik dan aannemen dat jullie landen die zich al in een financiële crisis bevinden, een nog grotere financiële achterstand willen geven? Reactie vanuit de commissie door Griekenland. Meneer de voorzitter, Griekenland is zo'n land wat in een financiële crisis zit en spendeert op dit moment 3,6% van hun BNP aan veiligheid en defensie. Zij zitten inderdaad in een financiële crisis, maar nemen toch nog steeds de moeite om 1,6% meer aan defensie te spenderen als eigenlijk noodzakelijk beacht wordt. Is hiermee uw punt verduidelijkt? Nee, meneer de voorzitter, eigenlijk niet. Want Griekenland is niet het enige land in de Europese Unie dat zich op dit moment in een crisis bevindt. En er zijn ook landen die onder de norm zitten. Een laatste reactie vanuit de commissie Finland. Meneer de voorzitter, mijn antwoord gaat als volgt. Daarom willen we ook een beter passende EU-norm, want die 46% die wat de NAVO-norm nu niet kunnen betalen, dus niet omdat ze niet willen betalen, maar omdat ze niet kunnen betalen. Daarom willen we een beter passende EU-norm, waar we met alle lidstaten over gaan vergaderen, wat we al meerdere malen gezegd hebben, zodat alle Europese lidstaten deze beter passende EU-norm wel kunnen betalen. Is er hier nog een laatste reactie vanuit de zaal op dit punt? Gedelegeerde van Duitsland. Meneer de voorzitter, mijn vraag is dan ook, willen jullie dan ook die Europese richtlijnen verplichten? Want de NAVO-richtlijnen zijn op dit moment, voor zover ik weet, niet verplicht. En dan zouden veel landen denk ik hier niet mee eens zijn. Reactie hierop vanuit de commissie door de gedelegeerde van Spanje. Nee, die willen we niet gaan verplichten. Er staat ook nergens in het OC, dat we dat gaan verplichten, dat we nu zelf nakijken. Dan lijkt me dit punt genoeg verduidelijkt. Graag een nieuw punt vanuit de zaal. Gedelegeerde van Frankrijk. Meneer de voorzitter, ik zou graag willen verwijzen naar OC1. En ik vroeg me af, als het al zou lukken om deze wapens te reduceren, wat zou er dan gebeuren met deze wapens? Je kunt kernwapens niet zomaar vernietigen, dus ik vraag me af, zullen deze ergens opgeslagen worden of zal hier iemand de controle over krijgen? Een reactie op vanuit de commissie door de gedelegeerde van Hongarije. Meneer de voorzitter, dit zal nader door experts worden bepaald. Graag hierop een laatste reactie vanuit de zaal. Dan gaan we nu over naar een laatste punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Ierland. Meneer de voorzitter, ik ben het eens dat jullie kernwapens willen reduceren. Maar tijdens de persconferentie werd er gezegd dat
ik het ook van de marktwerking is dat deze rechten voor jullie werd uitgezet. Een reactie hieruit vanuit de commissie, gedelegeerde van Hongarije. Meneer de voorzitter, wij kunnen niet in de toekomst kijken wat er dan gaat gebeuren als het plan niet doorgaat. Is hiermee uw punt verduidelijkt? Kijk, meneer de voorzitter, we hebben een respect voor dat we in de toekomst kunnen kijken, dus ik wil het erbij laten. Dan beschouw ik bij deze het open debat voor gesloten. En dan gaan we over tot de eindspeech. Wie mag uit de commissie naar voren roepen? Gedelegeerde van Fruitenberg. Geacht presidium, mede-parlementariërs en overige aanwezigen. Einstein zei ooit, meer dan het verleden interesseert mij de toekomst, want daar ben ik van plan in te leven. Wij als lidstaten hebben onze eigen geschiedenis en onze eigen aanlooproute binnen de EU. Nu vormen we samen één Unie. Daarbinnen is het zaak om onze krachten werkelijk te bundelen en te bewerkstelligen dat we komen tot een echte toekomst voor Europa. Belangen, waarden en normen. Ze gaan ons allen aan. Beter gezegd, ze gaan de gehele EU aan. Respect voor de menselijke waardigheid, respect voor de mensenrechten, democratie, de rechtsstaat, gelijkheid, solidariteit, verantwoordelijkheid en ga zo maar door. Allemaal Europese belangen. Maar geen enkel belang kan tot zijn recht komen in een onveilige Europese Unie. Laten we daarom veiligheid en defensie samen als EU verbeteren. Want zoals het klassieke, maar wel toepasselijke spreekwoord luidt, vele handen maken licht werk. Dit houdt voor onze resolutie in dat we efficiënter kunnen investeren, beschikken over meer en betere kennis, kunnen concurreren met de grootmachten en bovenal kunnen we aanpakken. Niet onbelangrijk is dat ieder afzonderlijk land gebaat is bij een goed opgezet veiligheid- en defensiebeleid. Eén waarin we ons allemaal kunnen ontwikkelen. Dit gaan we doen als eenheid. En om nog enige zorg weg te nemen voor bijvoorbeeld de gedelegeerden van Spanje die het amendement indienen en degenen die hier voor hebben gestemd, waar het om gaat is dat wij in ieder geval de vergadering aan willen gaan om tot een nieuw beleid te komen. Vervolgens hebben wij niet voor niks een norm ingesteld in plaats van een verplichting, want een norm is een streven. Als je een samenwerking aan wil gaan, zul je eerst een streven moeten hebben om vervolgens eventueel voor verplichtingen te kunnen gaan. Je kunt niet dingen verplichten als je nog geen samenwerking hebt. Dit maakt dan ook, om te komen tot oplossingen en verbeteringen, moeten we bereid zijn om over onze eigen grenzen en gedachten heen te stappen. En samen een nieuwe koers aan te durven gaan. Beste allen, denk nog één keer heel goed na. Denk aan uzelf, denk aan de ander en denk aan de EU. Het gaat om de toekomst. De toekomst van uw kinderen en de kostbare mensenlevens die daarop volgen. Bedenk, een veilig mens is een blij mens. Dan wil ik bij deze overgaan tot stemming en vraag ik de delegatieleiders om de stemmen te verzamelen. Weet je wat ze willen doen? Ze willen de video's afstemmen. Nee, sancties. Maar dat gaat sowieso niet. Dat ze niet aan het luisteren. Sancties. Ja, weet je wat het is? Wat zijn er? Kunt je nu nog opstellen als je ja, maar ze willen elke partij kijken. Dus ja. Ja, ik had echt zo'n goed punt, maar ja, wat ik ja, dat is het grote. Ik had al Julius.
Jullie dus wisselen om met Timo, dat is heel dom. Jullie hebben gewoon plekken bij een microfoon, ga je alsnog daar zitten. Wissel even om, kan je gelijk praten bij de microfoon, anders moet je opstaan. Timo, even switchen. Timo, switch. Goed snel, goed opstaan. Daar zijn even een paar we gaan nu beginnen met de stemming en wil ik als eerste de stemmen vragen van de delegatie van Oostenrijk. Meneer de voorzitter, de delegatie Oostenrijk staat 0 voor, 5 tegen en 0 onthouden. Delegatie Hongarije. Meneer de voorzitter, de delegatie van Hongarije stemt 0 voor, 0 tegen, 4 in onthouding. Delegatie Slowakije. Meneer de voorzitter, de delegatie van Slowakije stemt 0 voor, 3 tegen en 2 in onthouding. Delegatie Spanje. Meneer de voorzitter, de delegatie van Spanje stemt 0 voor, 5 tegen, 0 onthoudingen. De delegatie Finland. Meneer de voorzitter, de delegatie Finland stemt 5 voor, 0 tegen en 0 in onthouding. Delegatie van Frankrijk. Meneer de voorzitter, de delegatie van Frankrijk stemt 0 voor, 5 tegen en 0 in onthouding. De delegatie van Kroatië. Meneer de voorzitter, de delegatie van Kroatië stemt 3 voor, 2 tegen, 0 in onthouding. Delegatie van Italië. Meneer de voorzitter, de delegatie van Italië stemt als volgt 5 voor, 1 tegen, 0 in onthouding. Delegatie van Portugal. Meneer de voorzitter, de delegatie van Portugal stemt 5 voor, 0 tegen en 0 in onthouding. Delegatie van Duitsland. Meneer de voorzitter, de delegatie van Duitsland stemt 3 voor, 2 tegen, 0 in onthouding. Delegatie Zweden. Meneer de voorzitter, de delegatie Zweden stemt 0 voor, 6 tegen en 0 in onthouding. Dan de delegatie Luxemburg. Meneer de voorzitter, de delegatie van Luxemburg stemt als volgt 4 voor, 0 tegen en 1 onthouding. Dan delegatie van Denemarken. Meneer de voorzitter, de delegatie van Denemarken stemt 0 voor, 3 tegen en 3 in onthouding. Dan de delegatie Ierland. Meneer de voorzitter, de delegatie van Ierland stemt 4 voor, 0 tegen en 1 in onthouding. Delegatie van Tsjechië. En de voorzitter, de delegatie van Tsjechië stemt 0 voor, 5 tegen en 0 in onthouding. Delegatie Griekenland. Meneer de voorzitter, de delegatie van Griekenland stemt 3 voor, 2 tegen, 0 onthouding. Laatste de commissie. Meneer de voorzitter, de commissie Veiligheid en Defensie stemt als volgt 12 voor, 0 tegen en 0 in onthouding. Dan is de resolutie van VEDE met 44 stemmen voor, 39 stemmen tegen en 11 in onthouding aangenomen. Er dient geklapt te worden. Iedereen dient te blijven zitten. Stilte in de zaal. Een laatste paar huishoudelijke mededelingen. De landenbordjes dienen te blijven staan. Al die spullen moeten dadelijk meegenomen worden naar de lunch. Buiten deze zaal verzamelt iedereen weer bij de respectievelijke commissievoorzitter. En bij deze is de vergadering geschorst tot 14:20 en dan beginnen we met de resolutie van SOSA. Jammer dat er niks had ik kunnen zeggen, want als jij het had gezegd, had ik op iets anders door kunnen vallen als ze nog een reactie uit de zaal doen. En dan zouden we allemaal de beurt kunnen komen. Dat was echt mooi geweest. Ik vind het jammer dat ze aangeven.
Ja,